De gateplanners plannen alle opstelplaatsen en bufferafhandelingen die er op de luchthaven plaatsvinden. Elke dag komen er zo'n 1000 machines binnen. Die gaan niet spontaan ergens staan. Dat wordt van tevoren gepland. Schiphol heeft op dit moment 93 gates en 131 opstelplaatsen. Per dag op Schiphol hebben we ongeveer in totaal 1100 vluchten. Daarvan zijn er zo'n 550 vluchten vertrekkend en 540 vluchten aankomend. Planning met Anna. De Kilo Zulu India, waar hebben we die staan? Ik heb hem aangepast, dus dan is het duidelijk voor iedereen wat er staat. Ja? Oké, prima. Dag. Het weer speelt ons een beetje parten vandaag. Vooral voor de kleine vloot, die heeft daar last van. Machines blijven langer aan de grond staan. Of gaan iets laten weg, omdat het ook in het buitenland gewoon niet zo denderend weer is vandaag. Ook als het in Frankfurt bijvoorbeeld heel hard sneeuwt, dan heb ik hier last van. Dan blijven de gates langer bezet. Dat betekent dat de volgende machine niet op die gate kan. Daar moeten wij iets anders voor zoeken. Voor de rest proberen wij natuurlijk zoveel mogelijk passagiersmachines aan de gate te krijgen. Omdat zeker met dit weer is het natuurlijk niet zo fijn voor die passagiers als ze moeten wandelen. Ik gebruik de verrekijker wel eens als ik bijvoorbeeld nu naar buiten kijk, naar E17. Daar staat een delta en ik wil eigenlijk weten of die al klaar staat voor vertrek. En dan kan ik met behulp van mijn verrekijker kan ik even kijken of er nog catering aan staat. Of dat er nog een trap aan staat. Of dat ze nog aan het laden zijn. Of dat de brug er nog aan zit. Want dan kan ik bepalen of ik de volgende machine wel of niet laat wachten. Mark, zou jij voor mij even kunnen kijken op Oost of er op kilo 26 een machine staat? Nee, 26 is vrij. Dan ga ik het even aanpassen op mijn scherm. Dankjewel. Nou, ik zeg altijd tegen iedereen, ik werk in de mooiste plek van Nederland. Ik heb het mooiste kantoor van Nederland met een schitterend uitzicht. En elke dag is het uitzicht anders. Eigenlijk zit ik op kantoor, maar ik heb toch het gevoel dat ik de hele dag buiten ben. Ik ben heel graag buiten zelf, dus dat vind ik wel heel fijn.